nuivere appeltaart. Cornelia is in de keuken. Ze zal haast een appeltaart bakken. Ja, die vinden Tomke en Romke zo lekker. Een pak mol, suiker, aaien, boter en molken. Oh ja, er moeten vanzelfs ik appels in. Anders wordt het geen echte appeltaart. Cornelia helpt de poeder appels uit de groentebak en zet die ek op het onrjocht. Zo, nu kan ik aan zo beginnen. Maar eerst ik Tomke zijn kamerke stofzoegje. Dan is dat ik maar weer klaar. Tomke zit wat Ruud in de kamer. Hij kan net boetenboartje, want het is heel koud. Oh, hij verveelt hem een beetje. Inien shot er wat in de tuin. Romke, kom gauw. Er zitten al je vogeltjes in de tuin. Wat doen ze daar? Ze zit je eten, Tomke. Bijkens van de bjem en de struiken en wierms uit de groen. Oh, wat sneu. De bijkers ben op. En de wierms die zitten hartstikke diep onder de groen. Ze hebben honger, Romke. Wat warm. Ik weet al wat, Tomke. Laat er neer in de keuken wat de vogeltjes lekker vinden. Oh, kom, we zijn Sjen. En wat joggens op het oorjocht? Appels. Oh, maar daar ben vogels gek op. Oh ja! Vlug leeg je ze de poederappels in de tuin. Kom maar, vogels. We gaan lekkere appels van je. Ja! Gauw vleerden de vogels naar de appels. Ze pikken en pikken. Dat smaakt het. Cornelia is klaar met stofzoegjen. Ze zal beginnen met de taart. Tomke, Romke, ik maak je een appeltaart. Appeltaart! Wil je mij helpen? Ja, lekker. Ik zal zelfs de appels kielen, want zo'n scherp mes is viesten te gevaarlijk voor je, Tomke. Cornelia zal de poeder met appels pakken. Maar wat is dat nou? De poeder met appels is voetzie. Die appels had toch geen poortjes kregen? Ik had ze hier echt alleen. Oh! Witte je soms meer van Tomke en Romke? Wij hebben appels in de tuinlijn. Voor de vogeltjes, want die hebben honger. Nou, dat is mooi. Nou kan ik geen appeltaart bakken. We hebben geen appels meer. Nou, Nou ja, dan maar. Cornelia gaat aan het werk. Tomke en Romke zitten sneu in de kamer. ik heb zo'n zin om een lekkere warme appeltaart. Oh, mijn slagremmen. Stomjer! Hoe komen we nou aan naar je appels? De vogeltjes kunnen we net vreten. Die hadden appels vast al oppeuzelen. Ik weet al wat, Romke. Hè? Wat stiert er in de tuin bij Boorman Pieter? Even stinken. Ja, ik weet het al. Een beem. Oh, Tomke. Wat goed bedacht van die. Daar zit ik een aardappels aan. Kom gauw maar, Romke. Dan vreven we Boorman Pieter om zijn appels voor de appeltaart. Ja! Ze bel je aan bij Boorman. 1 keer, 2 keer. Maar de deur bloedt dicht. Boorman is net thuis. Wat doen we nou, Tomke? Nou, we hellen je gewoon wat appels van de beem. Dat vindt Boorman vast wel goed. Oké. Ze rennen naar de tuin. Ja, Jer. Er zit een heleboel appels aan de beem. Voorzichtig helle Tomke erin aan. Hier is al in, Romke. Goed vasthouden, Jer. Hè? Ik vind het maar een nuivere appel, Tomke. Een appel is toch groen? Nou, deze appel is zo huid. Nou, net zeuren, Romke. Je bent nog een peer. Oké. Ze rennen gauw naar huis. Romke had de poortjes vol appels. En Tomke zijn jerm zit ook vol. Ja, Cornelia? Cornelia, kom gauw. We hebben appels voor de appeltaart.
Oh, nou kunnen we appeltaart bakken. Huh? Hoe kom je hem zo gauw aan appels? Nou, van de beem van Boerman Pieter, die had een beem vol. Maar hij wie net thuis. Oh, Tomke Romke, wat hij hem tien? Zal maar appels van Boerman zien bij hem hellen? Huh? En het bin heel geen appels. Het binnen parren. Stoofparkers voorbij die appels. Die kunnen net in de appeltaart. Nee? Dan wordt het een parretaart. Als Boerman thuiskomt, vertelt Cornelia wat Tomke en Romke dien ha. Boerman het leidje. Nou, en dat niet, ja. Hij is net lil. Die jong krijgen ze geen appeltaart, maar stoofparkers. Lekker. En Boerman Pieter eet lekker maai. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Bij de Tomke-uitstuurings is meer themamateriaal te verkrijgen, zoals boeken, spultjes en handleerings. Zoek op tomke.nl voor meer informatie. Of hartje naar Tomke Radio. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.